Mooi zicht op de finale beginnen de spanningsopterin bij uw 5 muziekkandidaten Yvette, Doutje, Petra, Jan en Sjoerd. Maar liefst 2 kunstwerken matten ze mooitje om een plak in die finale te bemachtigen. En de tijdsdruk en twijfels nemen ta. Waar gaat naar huis en waar bloot bij huis? Dit is Muze. Alle 5 had het zwier. Jan is enthousiast uit eindzet, maar vindt het knap lastig om een beeld van hemzelf te maken. Yvette wil haarzelf zinlitten met Bottersgoed. Doutje maakt de foto meidje die haar vrouw in één beeld zinlitten kan. En Petra is vol slijn in vertwijfeling rekken over haarzelfs. Sjoerd had een collage maken en vertelde Miranda hoe zijn mem. Zijn mem wie sportief en dat had Sjoerd dus net van een vreemd. Hij draaft geregeld marathons. Dus is er intussen voor het eerst on het schilderijslijn. En daar is er aardig tevreden over. En hier moet je kijken, als je het van dichtbij ziet. Zo'n aardappelzetmeel. Dat geeft een vet mooi effect. Ja. Beetje ruw? Ja. Vond ik wel leuk. Zelfportret, hè, van mij. Chef. Nou, en ik heb... Ja, je moet 2 werkstukken. Dus ik heb deze ook geschilderd van de week. Ook een zelfportret, maar heel anders. Het is mystiek-achtig. Je moet het eerst even wat langer zien. En dan heb ik deze gemaakt. Maar die had ik toen al, hè, na dag 1. Vorige week, hè? Ja. Nou, die komt dan hier. Oké. Tenminste. En dan ben ik dit. En dit is mijn blik op de wereld. Want dat willen ze graag, hè? En dan ga ik Maar dan maakt Miranda een opmerking die hem in één keer uit het leed slacht. Ken ik denken, dit doe ik op de middelbare school. Oh, en bedankt. Dit zijn mijn gedachten, hè? Zo moet je het zien. Of zo. Snap je? Sjoerd schrikt van de kritiek en bekent in dat er flink twijfelt om zijn eigen kwaliteiten. Voor het eerst is hij bepaald net meer wis van zijn eigen zaak. Ja, of het sterk genoeg is voor de finale, dat weet ik niet. Maar ja, daarom wilde ik nog met een hele mooie presentatie komen, maar... Maar horen we de komst nog wel maar iets? Nou, ik hoop dat er wat binnen schiet. Oei, is je nou voor het eerst wat twijfel bij mij? Nee. Ik twijfel niet, hoor. Boetenbeeld zet Sjoerd even koffie en komt dan Samar maar een bekentenis. Ik zit te twijfelen of ik nog wel verder wil. Ja, dat heb ik wel eens vaker gehad in een wedstrijd. Ik loop tegen van alles aan, natuurlijk. Natuurlijk, maar dat jet bij het hele proces, toch? Ja, maar daarom zei ik dat even. Zo van, dat ik dat misschien nu even heb, maar dat kan morgen zomaar weer omslaan. Maar er is ook niks mis mee, dat je twijfel hebt. Oh. Nou, en dan zie ik het meeste licht op. Twijfel ek bij Doutje. Ze had een zelfsportret maken dat ze wel tevreden over is. Maar met ek een foto leveren die haar vrouwbeeld zien liet. In de natuur had ze een paar mooie nije plaatjes maken. Maar ze wagen toch om maar weer een foto uit haar archief te halen. Maar jou is die nou voor de volle 100% van Muze? Of zit er een stukje reserve nog? Ja, ik vind het gewoon heel lastig. Wat ik heel lastig vind, is gewoon dus in de wereld te staan om aandacht te krijgen. Dat is voor mij onveilig. En dan denk ik, heren, waar ben ik hier aan begonnen? Weet je wel? Ja. Onder eind van Muze kunnen Jo mij bepalen wat die expositie wint in het Fries Museum. En wat voor nijwerk het Fries Museum omkeertjes zal. Het videokunstwerk, het Oranje Koelke-project of het Grutte schilderij.
Zoek ervoor op muze.friesmuseum.nl. Voor Yvette is het lastig om genoeg tijd te vinden voor haar opdracht. Ze had een druk bedrijf en kan eens alleenig in de weekend onder slag als er net werken wordt. Om zo nou dan even aan alle drukte van het ondernemerschap te ontkomen, gaat ze geregeld een eindje te varen. Waar komt het hele nuchtere waai? Of die zelfredzaamheid? Nou, ik denk vooral opvoeding natuurlijk. Ik ben heel jong dat ze ben hier, dus die en vrij modern. Dus die winnen echt van zelf redden en doe het zelf maar. En, Hoe dan? Nou ja, gewoon als er bijvoorbeeld spijbelen, hier squallen, dat mocht dan wel. Ik mocht eigenlijk altijd alles. Yvette zal nog stevig puzzelen matten om haar bedrijf draaien te litten en op tijd klaar te wijzen met haar muzeopdracht. De dag dat ze het werk presenteren mat, komt gauw dichterbij. Wilst Yvette het wetter opzieket, gaat Jan het liefst naar de Vogelsta. Zijn leven lang al bestudeert de besten om ze zo goed mogelijk na te tekenen of er sculpturen van te maken. Nou, zo komt ze de voetbal niet ben. Ik kon het nooit loslaten. Ja, als ik een dag na teken heb ik net niet een dag geleefd. Al liet ze tekenetjes, ja, dat ben ik gewoon een beetje bezig. Dat vond ik wel leuk. Ik denk, ergens voel ik wie dat in de wereld. Jan had de rest van de natuurrijk hut nodig om de extreme drukte in zijn holle te bedimmen. Toen ik jong wie dat een ramp. Maar ik krijg geen ADHD, dat heb ik helemaal niet. Maar op een gegeven moment het broest in mijn hollen. Soms denk ik mijn hollen wel eens door. En op een gegeven moment nou ouder wordt, is het beheersbaar. Dus dan krijg je het er beter over zien. Vorige week al wie er druk aan het lasje om te een goed zelfsportret te komen. Intussen is dat haast klaar. Nou, hij begint bij de finishing touch. Ik krijg nou klaar en ik zit nou te denken, nou, hier een paar plukjes hier en dan moet het ongeveer wijzen. Voor het tweede pad van de opdracht is hij aan het tekeningslijn. Dit is die blik op de wereld door things in cartoons? Of dat cartoons. Door just naar het nijs en dan... Ja, sugar nijs en dan verflits ik... Dan is dit wat in die holle gebeurt? Ja, ik heb al een beetje opskeund, wat ik precies wil. En dan komt op deze rol te staan. Petra had ek voor u gongboekt. Vorige week heeft ze nog geen idee. Intussen weet ze dat ze in de bosken van Grijs een fotomaatje zal. Nou, het idee heeft te maken met Roodkapje. En daar heb ik een soort van mijn levenswijze op geprojecteerd. Ik dacht, ik ben eigenlijk een soort Roodkapje, maar ik heb het nodig om van het pad af te gaan. En ik geloof ook, denk ik, dat Roodkapje pas echt leeft. Want wat gebeurt er als het pad afgaat? Dan gebeurt er van alles. Dan ontdekt ze mooiere bloemen, dan komt ze die wolf tegen en dan komt ze in het avontuur. Dus eigenlijk heb je die zijpaden waar je niet naartoe mag heel erg nodig. En dat wil ik gaan kijken of ik dat, het sprookje kan combineren met mijn eigen wijsheden door een soort nieuw pad uit te zetten in het bos voor Roodkapje. En het is ook een mooi stukje bos zijn. Ik vond het wel echt, want alles is nog niet echt groen zoals je ziet. Nee. Maar dit is toch wel, heeft nog wel het gevoel van iets van een donker sprookjesbos. Nou, heel verrassend. Ja, hè? Ja, leuk. Ja, ik ben ook heel benieuwd of het, wat ik nu in mijn hoofd heb, vrij helder, of dat ook gaat lukken. Ja. Het is niet makkelijk, maar ik wil dat wel gaan doen. De foto mat nog makker worden, vertelt Petra. Omdat ze zelfs in beeld staan zal, had ze van de jury taststemming vregen en kregen om een oor op het knopje drukken te litten. Miranda beziekt een afspraak met Petra te maken om erbij wijzen te kunnen als de foto makker worden zal. Maar Petra had de boot wat aan. Ze weet nog net wanneer het wijzen zal, zei ze. Maar dan, als ze afscheid nam haar, belt Petra Miranda. Ze biecht het op dat ze liegt had en dat de foto al makke is.
Daar woe ze beslist geen vreemde eigen bij haar en daarom had ze dit verzwijt voor Miranda. Op de dag dat het werk presenteerd wordt mat, is Petra duidelijk zenuwachtig. Ze had dan ook wel wat uit te lezen. Miranda wil weten waarom Petra net gewoon eerlijk west had. Petra leidt uit dat ze haar zelfs te kwetsbaar voelde en er daarom geen televisiecamera bij haar woel. Maar dat, zei Miranda, is nou correct waar het om draait bij muzen. Wij willen natuurlijk graag zien hoe dat werkt achter de schermen. Dat is het doel van dit programma. Ja, dat snap ik. Daar is net eerlijk in geweest, want hij heeft eigenlijk u zijn verhaaltje op een mouw spelden. Beetje. Ja. Ja. Doe wist volgens mij als genoor vanuit het theaterverhaal dat je soms kwetsbaar bent. Of volgens mij kiest als genoor dat ik mee omgaan. Ja, en ik werk heel kwetsbaar, denk ik. Ja. En dat vind ik ook echt heel eng. Toen dacht ik, misschien werd ik nou even dit net wel. Nee, maar als je er dan net eerlijk op bent? Ja, dat vond ik dat is net fijn. Of ben er dan orenredenen? Nee. Nee. Ik vind het jammer dat ik daarover heb moeten liggen naar jullie toe. Ja, dat is een bewuste keuze. Je kind, ik zei van jongens, ik heb de fotoshoot al dien. Ja. En nou vertel ik je hoe ik je stien heb en wat ik dien heb. Ja. Ja, dat had ik misschien beter kunnen doen. Nou, op naar de beoordeling. Ja. Ja. Oké. Ja. Boos. Dat vond ik het ergste. Dat ik tegen jou en tegen Jan, tegen mensen heb staan liegen. Ja. Dat is het ergste. Ja. Ik wil niet mezelf Petra is bot oondien en weet net meer of ze nog wel verder wil met muzen. Ga je mee? De druk van de camera en het schuldgevoel drukken als een leed op haar schouders. Dat is ook wat. De oren beginnen intussen haar werk op te zetten. Doutje had uiteindelijk toch gekozen voor een oude foto. Dit vind ik het allerzwaarste wat ik ooit gedaan heb. Ja? Ja, Waarom? zelfportret. Iets gevoels. Omdat het dichtbij die zelf komt, ja? Ja, alle woorden juist die dag bezig. En van de morgen tijd, ik dacht, nou, toen hiek ik me nog. Het meeste werk zit Sammer te plak. Maar Petra had haar nog net zin litten. En Sjoerd, die krijgt echt wat last van de stress. Nee, niet. Als ze een belangstelling hebben in mijn persoonlijkheid, dan kun je hier nog zien. Kijk naar de wereld, je kunt er alle kanten in mee en opdraaien. Maar het kan ook zo weer gebeurd zijn. Het is een groot iemand, die moet groot bestek hebben, hè? Sjoerd dekt de tafel voor een grut en een lietspersoon. Groot en dan heb ik daar allemaal klein. Snap? Van Petra nog heel tijd geen teken. Hoewel, boeten de seel had ze een paar sporen uitlijn. En dan, op de valreep, stapt ze toch de expositieruimte in.
Dan is het onder jury. Gastjurylid is dit keer Hester Alberdink-Tijn, directeur van de Axo Nobel Art Foundation. Een belangrijke organisatie in de omkeer van grote kunstwerken in Usloon. U zat ook in de jury voor de nieuwe Rembrandt, vergelijkbaar programma op de landelijke televisie. Waar let u op als u kunst beoordeelt? Het beoordelen van kunst is zowel voor mij natuurlijk persoonlijk als zakelijk. Dat wil niet zeggen dat je iemand iets kan opleggen van dat is goed en dat is minder goed. Het is een kwestie van hoofd en hart eigenlijk. Je kijkt eerst, je voelt dan eigenlijk, is het goed, spreekt het me aan? En daarna ga je met je hoofd denken, rationaliseren waarom het goed is. Heb jij ook iets met het kubisme? Ja, ik ben wel iemand van... De kandidaten maaien tekst en uitlezen onder jury. Zo'n toren lijkt het wel. Is het just al hier een IDBM of is dat een... Nee, dat is het idee misschien wel, maar ze zijn net op hetzelfde plak. Nee, oké. Als ze nou crack maken, zeg maar? Ja, die is heel vers en die is van vorig jaar. Okay. En die hiek ik nou weer proberen in zwart-wit. Ja, dat vond ik wel heel moeilijk, hè? Want het is wel een heel groot probleem natuurlijk, hoe jouw kijk op de wereld. Ja. Nou ja, dit is wel een mooie vorm. Ja. Dit is wel een beetje wat verbeeldend wat elke hier wel had, hè? Zo'n top die dan draaide. Maar dit is dus eigenlijk, dat is jouw zelfportret en dit is het actuele wereldbeeld. Ja. Maar die is vrij van die Saskia per mail van mij die foto op mijn oren knopje drukken. Ja, dat is bij die foto gebeurd. Die is zelf Die heb ik zelf gemaakt. Ja. Oké. Ja, achter de spiegel van de kast. En dan het schermpje van de camera kun je dan in de kast zien. Ja. En zo heb ik bepaald van elke keer een beetje draaien van wat wordt het juiste shot. Ja. Hoe heb jij dit gedaan? Want die heb je echt op die boom? Ja, het zijn niet wel ingemonteerd. Of heb je ze erop gespijkerd? De bordjes die daar liggen, die heb je op de boom gespijkerd. Maar het lijkt het dat ja, dit perspectief loopt een beetje. Dus ik twijfelde even. Het komt omdat ze allemaal andere kanten een beetje opwijzen. Ja. En wat is nou deel zelfportret? Alles. Alles, hè? Dit en dat. Dus je hebt zelfportret en je wereldbeeld, dat heb jij niet gescheiden. Dat vind ik ook wel goed. Je laat het gewoon in één zien. Jij kan jezelf, zie je ook niet los van die wereld natuurlijk. Nee. Dan matten de kandidaten de seel uit. De jury mat zijn gedachten opmaatje. Het valt me net daar in het algemeen. Het is niks waarbij ik denk, wauw, dat is echt, dat pakt me. Het zorgt het mij. Dus ik vind het verrekte moeilijk. Het is in het algemeen vrij gemiddeld. Het moet je wel pakken en moet je in beweging zetten keus. Nou ja, dat heeft toch maar innig. Zorgt het dat. Ik zeg net dat het fantastisch is. Er zijn heel veel zwakke elementen in. Maar hij is de eerste die mij nou echt prikkelt. Bijna niks is volledig goed. Daar ben ik het helemaal mee eens. Maar er zit wel potentie in. En een aantal van die kunstenaars, daar kun je echt van zeggen van... wij kijken natuurlijk allemaal, zoals we hier staan, met een heel professioneel oog. Dit zijn toch amateurs. Maar dat vind ik nogmaals een hele moeilijke keuze. Want ik vind er werkelijk toch heel veel in zitten. Alle werken. Maar de drie verste juryleden binnen beslist minder enthousiast hoe deze opbrengst. Saskia. Ik twijfel echt tussen hun twee. Elke beslissing is beter dan geen beslissing. Ja. Nou. Waar moet ik kiezen? Ja. Petra, Doutje, Jan, Yvette en Sjoerd. Het is je net makkelijk maken daar rond de tijd. In 2 weken tijd, 2 kunstwerken maatje, de tijdsdruk speelt een rol, het invloed op het creatieve proces en één kind er beter mee omgaan als de oor. En alle 5 willen je hem heel graag naar de finale, toch? Maar er is maar plak vertrouwen. Ik jou eerst het woord om juryvoorzitter Saskia Bak. Ja. Miranda zei het al, jullie hadden een lastige opdracht. Het was ingewikkeld en het was moeilijk. Wij vonden als jury dat geen van de werken echt 100% overtuigend was. Dus geen van de werken hadden we zoiets van, dit is het. Het staat als een huis, dit is het helemaal. Nou Jan, wij hebben genoten van je kop. We vonden hem ontzettend mooi gemaakt, wederom. Zoals je eerder met de vogels liet zien.
Het is heel ambachtelijk en het is heel knap. We vonden de idee van de rollen met de tekeningen ook heel mooi gevonden. Het harde van de kop met de mooie, zachte, wat vluchtige tekeningen, dat vonden we heel goed. Alleen, in kunst gaat het er ook om dat het iets met je doet. Dat het blijft hangen, dat het vragen stelt. En dat misten we bij jou een beetje. Sjoerd, wij vonden dat je heel erg nagedacht hebt over wat we vorige keer tegen je gezegd hebben. Denk er goed over na wat je precies neerzet, wat je plaatst, waarom, wat het vertelt, wat de boodschap is. Maar ons advies blijft staan. Nog beter nadenken en nog meer focussen. En dat was ook meegegeven aan het begin van de opdracht. Doutje, jij bent echt van het vertrouwde pad afgestapt. Nou, wij waren ontzettend gegrepen door het indringende oog. Dat heb je heel erg mooi gedaan. En we waren ook gegrepen door de manier waarop je met licht omgaat. Nou, is dat natuurlijk een ding van fotografen, dus dat moet je ook echt kunnen, maar dat heb je goed gedaan. Daar waar we het oog heel scherp vonden en heel mooi vonden we het bos minder overtuigend. Dat was toch een beetje toevallig. Dat was niet helemaal doorgewerkt en helemaal doorgedacht. En ja, het oog stond als een huis, het bos eigenlijk niet. Er gebeurde niet zoveel in het bos. Petra, we vonden je zelfportret heel mooi. Het had misschien wat groter gekund. Dan had het wellicht wat meer museaal geoogd en wat meer overtuigd. Maar we vonden het heel mooi. Vooral zo met dat rood, maar ook de beelduitsnijden en ook de houding, het gezicht, de richting. Over alles heb je heel goed nagedacht in het portret. De rechterfoto vonden we minder. Dus een beetje geconstrueerd. En als idee klopt het wel, dus we vonden dat je een goed concept had. Maar als foto, en dat maak je toch mee als bezoeker van een museum of een galerie, vonden we het weer een minder overtuigend beeld. Nou, en dan Yvette. We waren verdeeld bij de jury. De een die viel helemaal op de kop en de andere die viel op de tol. Maar beide eigenlijk om dezelfde reden. En wat we zelf het mooiste vonden was heel erg persoonlijk. Maar we vonden dat de tol heel mooi ambachtelijk gemaakt was. En de kop eigenlijk ook. Ook al heb je niet al dat hout uitgezaagd, maar je hebt hem wel heel mooi geconstrueerd. De prestatie als totaal vonden we weer veel minder. Dus het totaal, dat overtuigde niet erg. Dit is wat de jury betreft, wat wij nu op dit moment over de werken van jullie allemaal zeggen. En dan wil Jim vanzelfs weten, waar gaat dan terug naar de finale? En dat is om de oren juryleden om dat bekend te maken. Als eerste wil ik vragen aan Raymond om de eerste finalist van Muze bekend te maken. En dat is Sjoerd. Je werk is een feestje. Het is altijd tof om naar te kijken. Er zit genoeg vragen in, maar het mag volgende keer nog sophisticated. Of een mooi Fries woord. Nou, gefeliciteerd. Ja, hartstikke mooi. Dan is Oendij de eerste even om de tweede finalist bekend te maken. Echt weer, Petra, Oendij, finalist. Was dat dorst met vooral portretfoto, is de essentie van kunst, de prikkelst en de brengt dus ergens heen. Ik hoop je dat er de volgende keer nog meer wezen zit. Dan is er nog één finale plak oer. Waar gaat naar huis en waar bloot bij us? Ja, en dat wil ik toch vragen aan uw gastjurylid. Hester Albeding Tijm, zo'n jou hier steen willen en zo'n jou vertellen willen. Welke jou goed genoeg vinden voor de tweede finale plak van Muze? Ja, dat was een hele moeilijke keuze, want ik vond er waren niet heel erg duidelijke verschillen tussen de laatste. Ik heb echter gekeken naar wat mij het meest overtuigde
in de potentie. Welke kunstenaar van deze 3 heeft nou de meeste potentie om nog door te groeien? Welke heeft de meeste actualiteit? En ik geloof dat ik die heb gevonden. Dan wordt nou de keuze bekendmaken. Je moet die kant oprinnen. Wordt het Doutje, wordt het Jan of wordt het Yvette? Ja! Het is Yvette. En met Sjoerd, Yvette en Petra ben wij op weg naar de finale van Muze. En dat budget dat Jan en Doutje naar huis te gaan. Je bleef net bij u, je gaat naar huis. Bedankt voor je deelname, bedankt voor je mooie werk. En ik hoop je me zeker waarom te zien bij de live-uitsturing op 1 juni, als bekend wordt waar van deze draaien de finale winnen van Muze. Sjoerd, Yvette en Petra moeten nou alles op alles zetten om uit al de beste werk te komen, want er kunnen maar 1 die expositie winnen in het Fries Museum. Op wij, naar het Fries Museum, dit wie Muze. Maar wat voor gevoel verliest ook de uitsturing in het Fries Museum? Mijn goed gevoel. Ja. Ja, ik ben heel fier gekomen. Het is jammer van die expositie, ja. Maar het is een oordeelpunt. Ja, de keuzes maken. Ja. En, nou, aan de andere kant ben je hartstikke mooi dat ik online niet heb. Ik heb net dat, ik zag hier kwam. Is het ook een ontlading? Enorm, maar dat geloof ik nog net. Mijn hart bonst in ik heel erg verschrikkelijk. Bist benieuwd als er al best? Nou, ik besef het nog net zo goed. Ik geloof het wel. Ja, ik doe het wel. Hij is wel op een punt zien, joh, dat is tast. Ja. Wil ik dit? Ja, dat meer. Maar ja, dat was toch heel graag die expositie winnen. Dus dat loopt wel drijfveer. Natuurlijk zelfs. En dan kom je de oren keer gewoon bij de camera bij de volgende fotoshoot. Jim Bim van harte. Oké, vind ik leuk. Gefeliciteerd. Ja, dank je. Yes. Dankjewel. Ik ben toch, hè?